Good morning, lieve mensen. Leuk dat je kijkt naar deze nieuwe video. Vandaag heb ik een vlog voor jullie. Ik ga jullie meenemen door mijn week heen. Ik denk dat het allerlei stukjes worden. Ik weet nog niet hoe ik het ga doen, maar het wordt een soort mengelmoes. En er komen leuke dingen aan. En ik had ook sowieso weer zin om lekker te vloggen. Lekker met jullie te praten. Ik ga zo meteen eerst even langs op kantoor bij Lena en Rowena van The Badass Collective. En ik heb daar heel veel zin in. Dus daar gaan we eventjes brainstormen, even gezellig kletsen. En daarna ga ik boodschappen doen. Dan ga ik naar een kringloopwinkel. Ik had vandaag ook heel veel zin om naar een kringloopwinkel te gaan. Dus dat gaan we vandaag doen. Ik heb hieronder trouwens nog een lange mouw. Ik heb het zo koud. Ik ga nog eventjes mijn thee drinken en dan gaan we. Dus let's go. Ik vergeet dit statiefje altijd mee te nemen. Vooral als ik ga kringlopen is het super handig. En ik ga alleen vandaag. Dus handig. En trouwens deze. Ik weet niet of je het nog weet. Maar deze heb ik bij dezelfde kringloopwinkel gekocht. Voor 1,50. En het is echt mijn favorite tas at the moment. Ik ben weer thuis en ik ga zo meteen nog eventjes werken. Ik ben bezig met echt heel veel leuke dingen en I'm so excited to show you, maar het kan nog niet, dus nog even geduld. Het heeft allemaal te maken met Your Inner Glow, mijn podcast. Veel van jullie vroegen hoe ik mijn ijskoffie maak. Eigenlijk is het recept van Coffee Company, dus ik heb... Ik heb dus amandelmelk. Deze kan je kopen bij biologische winkels. Zoals Ecoplaza. In Rotterdam heb je Gimsel. En deze gebruikt Coffee Company ook. En voor de mensen die het nog niet weten, ik ben echt addicted aan Coffee Company. Dit is espresso. En dit is dan al gemalen bonen. Ik heb ook bonen. En deze koffie is gewoon echt niet normaal. Ik pak dus een glas, ijsklontjes, espresso, nee, moet je wel goed vertellen. Ik heb ijsklontjes, amandelmelk, espresso shot, roeren. You're done. Het is zo lekker, oh my god. Nou, cheers guys. Het is niet normaal. Ik vind het echt niet normaal hoe lekker dat is. Het is echt... Ik vind trouwens voor on the go deze koffie heel erg lekker. Ja, joh, tuurlijk. Dat is deze van Alpro. Dit is trouwens geen sponsor of zo. Maar deze is ook echt super lekker. En je kan deze bij Jumbo en Albert Heijn sowieso halen. Dus super lekker. Laten we weer aan het werk gaan. Oh my god. Nee. Nee. Wacht even. Dit is de beste vegan melkchocolade die ik ooit in mijn life heb gegeten. Deze kan je ook bij de Albert Heijn kopen. En mijn vriendje Josie heeft deze mij aangeraden. Nou, ze had het in huis en nou, ik kon niet stoppen. Dus deze heb ik altijd in voorraad. Ik heb trouwens net mijn bureau helemaal opgeruimd. Ja, nu ziet het er zo uit. Ik heb dit ook eventjes opnieuw ingericht. Dit plantje stond namelijk op mijn bureau. En ik had die foto's zo los. Maar ik heb dit dingetje bij de kringloop toen in België gevonden. Als je die video nog niet hebt gezien, ik zal hem hieronder even linken. En ja, ik vind het zo echt heel mooi. We gaan aan het werk. Ik pakte de camera bij en ik zag dit. Ik weet niet. How do you call this? Ik was dus de hele tijd aan het werk. En op een gegeven moment kwam ik erachter dat ik gewoon helemaal in het donker zat. Het is al 7 uur en ik heb nog niet gegeten.
En ik werk morgen gewoon op kantoor. Voor de mensen die niet weten, ik werk 20 uurtjes als marketing communicatie medewerker bij de Bibliotheek Rotterdam. En morgen is dus zo'n dag. Ik ga voor het eerst deze proeven. Heel plantaardig gehakt. Ik denk dat ik dat nog niet echt heb gedeeld met jullie. Maar omdat ik natuurlijk ook niet echt meer vlogs maak de laatste tijd. Maar ik wil het wel weer steeds meer oppakken. Want ik vind het wel heel erg chill. Ik probeer zoveel mogelijk vegetarisch te eten. Vegetarisch vegan. Het bevalt me echt super goed. Ja, ik voel me veel beter. En ja, ik voel me gewoon goed. Dus het is ook echt super lekker. Ik ontdek ook echt vet nieuwe recepten en zo. Het enige wanneer ik het lastig vind is tijdens uit eten. Ik heb trouwens super lekker vegan restaurant ontdekt in Rotterdam. Het heet Lief. Zeker een aanrader. Echt, oh my god, die kipsaté. Alles is dus vegan. Dus het is helemaal niet gemaakt van vlees. Maar het is echt top. Ik ben spaghetti aan het maken met rode ui, courgette en dat gehakt dan. En tomatensaus. Tada! Ik ben zo benieuwd hoe het smaakt. Dus ik weet niet of er Fransen in de building zijn. Maar ik eet altijd Franse mosterd met alles. Ik vind wel dat het niet echt een super bijzondere smaak. Dus je moet er wel echt tomaten en zo doorheen doen. Maar de structuur is hetzelfde. Ik had het zelfs iets langer mogen doen. Want ik hou ervan dat het altijd een beetje krokant is. Ja man. This is approved. Dus ja. Als de zon schijnt, ben ik zeg maar extra vrolijk. Het is echt zo fijn. De zon. Er is gewoon geen enkel wolkje aan de lucht. Het is echt. Ja! Kijk met wie ik ben. Hello! Zo, echt de echte. De echte kijkers kennen jou. Ja, op, van, ook op mijn kanaal. Oh my god. Ik denk echt de YouTube OG sowieso. Die ja. Gewoon heel lang geleden is dat ik weer actief ben geweest. Ja. Maar is back. Nou ja, yes. Op de podcast. Ja. En je bent altijd op Instagram gebleven. Ja, ik ben op Instagram actief gebleven. Dus dat is wel een plus. En voor de mensen die haar niet kennen. Dit is Femke. En we hebben ooit een video gemaakt. Ja. Met Japan snoep. Ik ga het even insert een stukje. Weet je dat nog? Ik was heel jong toen. Hoi! Ik ben hier vandaag met Romane. Romane! We waren in de Yamin en we zagen Japan snoep. Wat het is, we hebben dingen gekocht in Elling van. Moet je hem kapot maken of niet? Of niet? Deze niet. Oké. Okay. Ja, wat? Dat was ook vet lang geleden. Ja, we scheen natuurlijk 4 jaar. Dus toen ik 16 was, was jij... Huh? Was je 12? Nee. Ik was 16, volgens mij. Jij was 20, volgens mij. Zag ik zo uit? Oh, ja? Ja? Nee. Ja. Jij was 14 of zo, want ik woonde nog thuis. Maar ja, hoe oud ben je nu? 24. Ja, dus we waren 16 en 20. Ik weet bijna zeker. Oké. Okay. Dus, maar we beloven dat we nu content gaan maken met net iets meer diepgang. Hey, wat leuk dat je luistert naar deze nieuwe podcast. Vandaag ga ik het een beetje anders doen, want ik heb een special guest. En dat is Femke. Hallo. Voor geluk. Wat maakt jullie gelukkig? Dus mijn vraag aan jou. Wat is voor jou geluk? Want het is natuurlijk super breed. Ja. Sushi! Oh, zo veel zin in. Ik heb echt na, weet ik hoe lang, cola genomen. Ik had er echt heel veel zin in. Misschien had ik iets meer moeten nemen. Ik heb nigiri tamago, 3 makis en 2 tofu zakjes. En een zoetzuur komkommersalade. Ik ga lekker tv kijken.
en sushi eten. Even het ritueel. Fucking lekker. Ik heb net gedoucht. Mijn haar is nog een beetje nat. As you can see. Ik hoor net de bel. En toen was er een pakket. En nu weet ik dat het pakket moest komen. Een schaar. Ro. Als je me volgt op Instagram, dan weet je dat ik Ethos ambassadeur ben van dit jaar. En ik vind het echt super nice. Ethos positioneert zich nu als well-being partner. En dat doen ze natuurlijk al jaren. Maar nu is het echt gefocust op well-being. En daarbij vonden ze mij heel erg goed passen. Dus ik ben natuurlijk zelf heel veel bezig met well-being en a positive state of mind, gezondheid en balans bijvoorbeeld. Dus ik vind het heel erg leuk dat ze mij hiervoor hebben uitgekozen. En zij hebben dit jaar een aantal schap takeovers. Daarbij gaan bekende Nederlanders een heel schap vullen met hun favoriete well-being producten. Ik heb nu de box binnen van Roxanne Hazes. En het thema is fit en weerstand. Wie heeft er geen weerstand en fit nodig in de wintermaanden? Raise your hand. Oké, ik zie gelijk Aussie Shampoo Repair Miracle. Ik vind Aussie echt een super goed merk. I love it. Ik ben ook echt super benieuwd hoe deze ruikt. Ik heb zelf een aantal Aussie producten gebruikt. En deze heb ik toevallig niet gebruikt, maar ik ga hem zeker testen. En ik vind Aussie product sowieso super fijn. Dus dat is vet nice. Als jullie me al langer kijken, dan weten jullie dat ik dit zo apprecieer. Dit is een desinfecterende handgel. En I love it. Het is zo handig als je dit bijvoorbeeld in de auto hebt, op het werk, thuis. Als je even snel je handen wil wassen. Ik ben zelf echt obsessief met desinfecterende handgel. Mensen worden ook altijd een beetje gek van mij. Maar ik vind het zelf altijd super handig. En ook als ik bijvoorbeeld met de metro ga, dan heb ik altijd een klein tubetje van desinfecterende handgel. Deze is trouwens van Herom. Deze heb ik al. Dus eigenlijk ben ik hier wel mega blij mee, want dan heb ik er nog één. Dit is een ongeparfumeerde, dus dat is ook wel heel erg nice. Dit zit erin. Dit ken ik niet. Dit is van Weleda. En dit is een voedende alles-in-één creme voor gezicht en lichaam. Het staat voor droge en ruwe huid. Nu heb ik zelf al best wel een normale huid. Oh, ruikt echt heel lekker. Even uitlessen. Wow, hij is echt heel erg dik. Ik ga deze gewoon in mijn tas doen. Het tweede pakket. Neushygiëne babyspray. Nou, nu heb ik geen kindje, maar ik ken wel mensen die kindjes hebben. Dus ik zie ook verschillende soorten badolie. Dit is ook voor baby. Ik ga dit gewoon allemaal geven. Wat is dit? Overnight face mask. Deze ziet er heel nice uit. Vanavond wil ik een self-care avond houden. Dus dan gaan we deze even uittesten. Zo, deze ruikt ook super lekker. Wacht even. Deze ruikt ook heel lekker. Ik ben heel erg benieuwd. Patchouli badolie. Rust en balans. Mijn vriendinnetje M.A. heeft een bad. Dus M. I'm coming with my patchouli olie. En dit is voor rust en balans. Ach. Love. Duur van het bad 15 tot 20 minuten. Watertemperatuur 36-38 graden. Voeg naar behoefte badolie toe aan stromend water. Als je dit ruikt, word je al instant rustig gewoon. Ik ben heel benieuwd. Als ik bijvoorbeeld naar een hotel ga of bijvoorbeeld ergens ga logeren waarbij mensen een bad hebben, dan gaat deze mee. Verder zit er eigenlijk vitamines in. Ik gebruik zelf B12 en vitamine D als extra supplementen. Ik raad je erg aan om bij, als je deze supplementen koopt, om dan bij Ethos advies te vragen of het echt iets voor jou is en wat het doet. Zij weten er gewoon heel veel van. Dus vraag vooral advies bij hen. Jammer dat ik net heb gedoucht. Had ik mijn haar kunnen wassen met Aussie.
Dus aankomende maanden zie je vast nog wel eens zo'n box van mij voorbij komen. Ja, ik ben heel erg blij dat Ethos mij heeft gevraagd. Dit was natuurlijk van Roxanne Hazes. Dit zijn haar favoriete producten. Dus ik ben heel erg benieuwd wie de volgende gaat zijn. Ik ga nu eventjes editen. En dan zie ik jullie daarna. Ik heb inmiddels mijn make-up eraf gehaald. En ik ga nu de overnight face mask proberen. En er staat dat Ethos gezichtsmasker met hyaluronzuur hydrateert de huid en draagt bij aan het herstel van de huid gedurende de nacht. Gebruik wekelijks 's avonds aanbrengen als laatste stap in de dagelijkse verzorgingsroutine. Indien de crème de volgende ochtend niet volledig opgenomen is door de huid, kunnen resten ingemasseerd worden of worden verwijderd met lauw water. Let op, vermijd de gevoelige huid rondom de ogen. Het ruikt echt niet normaal. Ik heb misschien een beetje te veel gedaan, maar goed. Oh. Oeh, voelt heel fijn. Zo. En dan laat ik het intrekken. Tadaa. Eigenlijk kan ik pas echt oordelen wat ik er echt van vind na een week of zo. Want dit moet je dus dagelijks doen. Maar het voelt in ieder geval heel erg fijn. En het ruikt super lekker. Ik ga nog eventjes yoga doen. En mediteren en dan ga ik lekker slapen. Dus ik zie jullie weer morgen. Good morning. Gisteren ben ik echt heel dag thuis gebleven, want het stormde vet erg, zoals jullie allemaal hebben gemerkt. En ik dacht, no, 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 ik ga niet naar buiten. Vandaag, new day. Het waait nog steeds heel hard, maar I think we're gonna be fine. Ik ga naar Rataplan bij Lombardije in Rotterdam. Ik ben er nog nooit geweest. Dus, yes. Zin in. Ik heb er echt zin in. Dus ik ga de wind in. De zon schijnt. Dus dat is vet nice. By the way, mijn hele outfit is van Monki. Deze oorbellen zijn van Monki. Deze trui is van Monki. En deze corduroy broek. White legs is ook van Monki. Ik zal alle linkjes in de beschrijving zetten. Ik heb het gekregen en echt love. En ik heb ook deze tas van hen gekregen. En kindness is cool. Remember that. Oké, let's go. Oké. Ik ben naar gelijk kledingafdeling gegaan. Fantastisch. Ik ben benieuwd. Er hangt niet heel veel, zoals je kunt zien. Maar dat zegt niks. Oh my god. Ik vind dus net deze vet mooie kool. En deze ben ik wel benieuwd naar. Oh, en dit. Oh my god. Echt een prachtige kleur. Zo goed. Oké, we zijn in de waskamer en ik ga oprecht alleen iets kopen als ik het echt, echt leuk vind. Dus let's try it on. Ik val een beetje weg, maar hij is zo mooi. Ik heb nog niet zo'n kleur. Het is zeg maar donkerbruin. En het was echt super mooi. Ja, deze ga ik sowieso meenemen. Ik denk dat het een beetje raar is op dit. Dit stuk is best wel lang. Maar ik kan het gewoon opvouwen. Nu? Ja. Volgens mij is hij maar 3 euro of zo. Ik ga zo meteen eventjes de prijzen kijken. De kool is van dit merk. Articles. En hij is maar 3,25. Ik heb nu deze kool aan. En het is ook echt heel mooi. Het is wel een heel andere stof.
En nu weet ik niet of ik dit zomaar een beetje viezig vind. Of het is zeg maar niet door de was. Het is die stof. Maar ik vind hem wel echt heel mooi. En hij is dezelfde prijs dus. Een tip, als je je kool niet wil vergroten of beschadigen, doe je kleding hanger dan via onder. Ik heb dit blouseje en het is van satijn. Ik twijfel. Oh, ik vind die knopen zijn zo leuk. Ik weet niet of dit mij staat en ze hebben ook van die shoulder pads, dus geen idee. Ik vind het model echt super cool. Alleen, dit is hier doorheen. Zie je dat? Zo zonde. Ik vind het echt super fashionable dat dit zo uitsteekt. Alleen, je ziet het. Het schijnt door. En dat kan je ook gewoon niet fixen. Dus dat is zo kut. Kijk hoe cool. Ik kan niet. Leuk hoor, hè? Ik baal. Ook 3,25. Ik weet niet wat ik van deze trui moet vinden. Aan de ene kant vind ik het cool. Aan de andere kant denk ik... dit is dan een nadeel als je alleen gaat kringlopen. Want je kan aan niemand advies vragen. Op zich wel leuk. Ga ik het echt aandoen? Hoeveel kost die? 3,50. Het is echt geen geld. Maar als ik het niet ga aandoen, heeft het geen zin. Ik heb nog de jas. Deze witte blazer. Oké, de vibe is er. Maar hij is echt te groot. Ik kan niet. Ik voel me net iemand bij het laboratorium. Waarom pas ik dit? Ik heb de jas aan. Hij is bruin. I love it. Ik heb geen winterjas nodig. Ik heb letterlijk deze nieuw gekocht. De vorige keer. Hij is maar 15 euro. Ik vind dus dit hele stuk super leuk. Maar de achterkant. Ik weet het niet zo goed. Ik weet niet. Misschien komt het ook door de broek die ik aan heb. Ik weet het niet zo goed. Zo zien jullie hem beter. Ik denk dat het ook door de broek komt. Is hij echt te groot? Ik vind de achterkant alleen niet zo. Dan krijg ik spijt hè, als ik hem laat liggen. Ik had dus ook nog dit jurkje. Hij is van de Primark, maar hij is wel 4 euro. Maar ik heb zo geen zin om het te passen, want het is super koud. Ik ga het passen. Oké. Heel mooi. Heel mooi. Dit is echt laziness gewoon. Maar waar ga ik dit ooit aandoen? Waar ga ik dit aan doen? Nergens. Nergens. Het is wel heel mooi. Let's be honest. Ik ben bij de hoek. Ik vond deze. Het is echt een beetje raar. Het is wel mijn colors. Ik ga hem meenemen. Ik sta hier nu al 5 minuten en debat met mezelf te houden of ik dit echt nodig heb. Probably not. Let's go. Boodschappenhal. Ik doe even snel een boodschappenhal. Wat heb ik zin in? Verse munt, bananen, broccoli. Sugar snack, paprika, bieslook, deze, granola. Ik wilde eigenlijk zelf maken, maar dit was even makkelijker. Pompoenpitten, pinda chippies, Alpro mild en creamy. Deze Thaise rode curry ben ik heel benieuwd naar. Wraps. Ik heb almond butter, beschuit. Mango,
aardbei ingevroren en tomaten. Nou, dat was het. Dit ga ik even allemaal in mijn koelkast opruimen. Ik ben echt zo blij met wat ik bij de kringloop heb gescoord. Ik ga het gelijk ook in de was doen, zodat ik het snel aan kan. Jasna komt over 2 uurtjes, gezellig. Ik ga dit allemaal eventjes opruimen. Tot zo. Ik ben moe. Kijk, ik ben met haar. Wat is er mee? Ja, niet meer. Okay. Ik ben met haar. Ik ben met Jasna. Leuk hè? Ja. Maar toen was ik nog echt bruin. Dit is zo leuk. Cute. Ja, cute. Maar dit is echt lekker. Goed tevreden. Ik heb gewoon zin in me. Waarom? Wanneer? Ga zitten, echt anders. Ik was bij oma. Ik was bij die Spaanse ja. Ja. I get it, like, huh? I love it so much. Ik vind het echt zo... Ik krijg gewoon kippenvel toen ik dat luisterde. Hoe mooi is dit? Sorry hoor. Zo mooi. Wow.